Dit is Radio Eenhoorn via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Menaldo en via de ether op 107.5 megahertz. Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio Eenhoorn. Presentatie Geert van Thun. Goeien en welkom bij aflevering 18 van Net vergeten. Nou, het portret van Sipke Soortsma van verleden week, joen omdenken van Ben in de oorlogstijd. Kon de grote mensen nog begrijpen wat er aan de hand was, van Ben weer dat zelfs volle moeilijker. Ze wie in de Ben, en wat wisten zij van de oorlog? Ze woonden een badje, liek als alle andere Ben. En hier je wit van spertijd, vertjustering en al die orenmaatregels die er kwamen. Maar ik de Ben uit die tijd kon het er net omheen. Het wie oorlog en ik zei hier daar maar rekening mee te houden. Het waard al jaar oors, er wie geen bewaardersgoed meer te keep, sommigen kregen vreemde mensen door de vlier en er wie soms te min te eten. Zaken werden Ben die geen oorlog mee maken had, geen wetenschap van had. Maar die bij die Ben uit de jaren 40-44 vers zitten in het geheugen. Aflevering 18 van Net vergeten dus oer Ben in de oorlog. Oorlog griep diep in het leven van Ben. De Tweede Wereldoorlog is daarop geen uitzondering. Ben van vervolgden, zelfs vervolgd, of bij ouden en familie wijskwart, onderdoek bij vreemden. In Auschwitz winnen een beetje vogels, maar ik verbeelde me dat ik ze zeeg. Ik dacht al aan, als ik het maar volhoud, dan kan ik eer overal heen vliegen. Ben van meesten uit verzet, fluisteren peteren, onderdoeken in een huis, spanning en onhoudende onrust en angst. Als je die dreiging meemaken hast, bist letter niet meer benauwd voor. Alleen voor het ondenken. Ben van NSB'ers, pest vanwege de politieke uitzoeging van haar orden. Grootbracht en prest in de geest van het nationaal socialisme. Ben van foute orden. Ze zitten nou alle NSB'ers die. Die heiten mij meg. Ik doe er net naar huis weer om. Even later zie ik mijn huid rennen. Efter hem roen 2 wapenen NSB'ers. Ik klampte me vast aan een vrouw. Ja, zei, dit zo'n Ben net zien matten. Ben in het duistig leven. Ontregeling van squalm, het verdwijnen van Joodse vrienden en vriendinnen, loftalarm, dwang verhuizing, oerkomende vleentuigen, honger. We lagen de hele dag in bed. Ik voelde me zo slap, zo wurg, en ik kon alleen maar aan eten denken. Honderdduizenden Ben in oorlogstijd, miljoenen, elk met zijn eigen verhaal. Ik had geen woorden. De woorden die ik broek binnen angst, verlittenheid, dreiging, machteloos. Maar als ik mezelf die woorden broeken ga, denk ik, zo wie het net. Het wie meer. Oors. In de studio jong één gast, mevrouw Grietje Miedema Bralsma, binnen op zo'n april 1934 in de Westhoek onder Sint-Jabek. Ze wennet op dit stuit in Belsum. Mevrouw Miedema, wie 4 jaar doet de oorlog uit Bruts en had die tijd dus als Ben meemaken. We praten met haar oorzaken die het haar bijbleun binnen. In deze aflevering van Net vergeten praten we ook met mevrouw Leni Hekkenberg van der Horn, binnen op 31 januari 1934. Zij kwam in 1943 als Ben van jongen hier in een huis bij de familie Bralsma in de Westhoek. Daarvoor hier mevrouw Hekkenberg in haar woonplek Amsterdam al het nodige oorlogsleed meemaken. Ik praat in deze uitsturing met Tere de Vries, binnen op 11 juli 1903 in Den Haag. De heer de Vries wie in de oorlogsjaren haat van de christelijke legerskwallen in mijn naam. Als onderwijzer kreeg hij zelfs ook te maken met de gevolgen van de bezetting van de Ben en het onderwijs. De heer de Vries die wennet op dit tijd in het Jereveen. We beginnen met mevrouw Miedema. Goeien. Als wij nou praten over het benwezen in de oorlogstijd, wat denk je dan als eerste aan? Je mag wat dichter bij de microfoon komen, ja? Ja, wat denk je het eerst aan? Angst?
Of hij dat Nou. net kent als Ben? Ja, je wien wel eens bang. Ja. Ja. Bang weer voor bij Gleeks? Nou, had je de Duitse zegen en zo. Had ze om je huis heen vliegen. Ja, dan wien je toch bang. En ik wel eens dat je ze voorbij kwam maar in een squallen te gaan. Dan ik wel. Ja. Je went in de Westhoek, je ging is een jaar ook op squallen, heb ik Ja, begrepen, hè? naar de christelijke squallen, ja. Ja. Dus het wie een heel lang erin. Ja, precies. Ja, En dan kwam je dus Duitsers tegen. ja, Je bent bijna in 1934, dan ben je een jaar of 8 west of zoiets. Hier neem echt het, zeg maar, het vijandbeeld eigenlijk van de Duitsers? nou dat denk ik als ben je nee. Nee. Nou, misschien wel wat, maar ja, ik weet niet dat je dat al je wel begrepen. Ja. We praten hier over, ja goed, je dat is bij een beleven, dan heb je hele eigen gedachten. Jo, hier een hondje. Ja. En die ging als ze buis om het huis heen vliegen. Dat ging ik nou wel van me krijgen. Dan hingen ze helms op en het geweer zo vooruit. En dan blafte die zo verschrikkelijk. En nou, hij wie ik wel wat voel, dus dan, ja, dan wipte ik hem in de bed steeg. Want dan wie ik bang dat ze hem wat dienen. Ja, ja. Ja. Later is er ik oormaken, want het er skiep die je jagen, dus Maar dat hier niks met de Duitsers te nee, krijgen. dat hier daar niks mooi te Nee, maken zien. nee. Er zitten wel Duitsers vlakbij hem, denk ik, daar in de Ja. Westhoek, hè? Ja, in een bunker. Maar die wien nog net zo vreselijke kweeën, hekten was heet. Maar dan verderop op gehool en die wel. Die ging dan ik wel achter mensen aan. En zo. Om ze, nou ja, op te pakken, denk ik. Maar onderdoekens en weet ik wat. Ja. Ja. Ik denk dat het hier in deze omgeving wat mij vallen is, maar honger, hij honger gewoon vroeger? Nee, Nee. nee, net honger. Dus hij was weer boerarbeider. Dus we gingen altijd melken van de boer. Ja, nee, weer net honger. Nee. Wel zonder jacht. Een heel iets driehoek op de tafel in een beetje olie. Ja. En maar de kachel, dan moesten ze echt om hout erop uit. Dus en dat die mijn mem dan en mijn zuster, die dienen dat naks. Jongens, let, als het donker weer. Pjaal nu de zeediek. En zo wat heen. Wist je dat? Dat ze dat dienen? Jawel. Doe ik al? Ja, Ja. ja. Want dan doe je iets wat net mooi is. Nee, dan ben ik wel wat bang, ja? Ja. Ja, en je ben ik wel... ja, ik wil wat bang dat je pakt wordt. Maar ja, je moest toch wat hebben stoken en ik verdienen zien. Dus dat moest gewoon. Ja. De zaken worden schaars, zelfs. Je zeggen in die tijd een protte in de krant advertenties tegen. Dit ruilie voor dat ruilie. Zou bij jou nou eens op een vreselijke manier van een stukje barstwoord aanrekken, hè? Ja, van een taserviske. Ja. Dan moest ik weer nodig naar Jasta. En er wie er een die ik hier aan taserviske. En dat is een goudkleurig, echt ouderwets. En dat wie ik helemaal nog er rond bruts niks aan. En die wou dat graag hebben, want dan wie ik zuiver niks te krijgen. En daar zouden wij bonnen hebben, bonnen verkleinen. En daar had mijn mem, het wie dan ik nou een beetje wat familie, het wie een nicht. En had mijn mem, die ging de hele dag heen, maar die kwam zonder bonnen. Wij waarom, en mijn taserviske weer voort. Dus nou, dan kreeg ik net een oren jas. Nee. Je kreeg niks zuiver nooit wat. Maar dat had mij altijd, ja, wel verschrikkelijk spieten. Ja, maar dat is natuurlijk... Hè, maar de wie geen barstwoord Nee. verder verzeld. Nee. Je hier niks. Je kreeg niks. Ik net met Sinterklaas of zo wat heen. Ik heb nou eens 1 keer een kleurboekje gekregen en dat hielden dan wat kleurtjes te wezen, maar dat weer hele, ja, nou heel raar krietspul. Koester ik net fatsoenlijk mijn kleurie. Nee. Dat weet ik nog wel, ik dat nou eens een keer kregen heb, maar oors dan, je kreeg niks. Nee, en dan raad je dus omwille van de economie, zeg je, maar wil je dan die jas wel hebben, want die is Ja. noodzakelijk. Ja, Je hebt geen jas en geen serviesje, dan ben Nee. je als ben, ja, viel je toch aardig bedrogen liggen. ja. Dus met mijn mem had ik ook ze praten, maar om mij ze 4 te krijgen, dat weet ik nog wel. En op eerst, ja, dan jou je het, want je won ik wel een jas hè. Maar toen hiek ik niks. Nee. Hoe weer het op squallen? Wie dat ik oors, kon je hem daar iets van merken dat het oorlog weer? Nou, dat weet ik net meer zo bot.
Nou, dat weet ik niet. Je moet wel gewoon naar school, elke Ja. dag. Ja, Hele- ik weet hele nog dagen. wel dat er toen een jongen deersketten is op het Squalplein en dat we al hier onder de banken moesten. En al je verschrikkelijke goelen. Met een jongen, de heldsketten bij hem op het schoolplein. Ja, de kogels die gingen bij de ruiten los. Dat weet ik nog wel. En ik meende dat er eerst zou lezen blijven mochten, zodat die oude lui maar eerst een dienst en ik niks eroverheen. En dat ze me ook net van wij heli mochten. Nee. En ik weet ik nog wel dat er al je bloedletter lag op het Squalplein. Ja. Toen wie het haast bevrijding, zo goed dat ik weet. Die jongens die wien er even uit en ik meende dat ik onderdoekt zitten hier. En ja, toen eruit en toen kwamen de Duitsers en ja, dan misschien wat bang. En toen het voort en ja, toen hebben ze die ene, die hebben ze de eerst hebben. Maar dat weet ik nog wel, dat er een heel soort ben af verschrikkelijk goelen. Ja, want dan wordt er in deersketten van Ja. je en dat is natuurlijk iets wat je niet meer verjeren zult, denk ik. Nee, Nee. nee. Je ziet het in school, je zeggen dat het gebeurt, dat het gebeurt. Nee, maar je heerden wel wat. He? Nee, net je zeggen dat eerst net, maar je heerden dat wel. En we moesten van de meesten dan onder de squaalbanken gaan lezen. Omdat er sketten waren. Je hebt een famke in een huis aan, hè? Ja, In jongetje in 43, wie dat? Hoe kwam dat famke bij? Wisten jullie dat? Wisten jullie dat ze commissaris zijn? ja, hoe dat precies ging, dat weet ik net. Maar ja, als je dan over onjan kon of wat ze bij je kwamen te vregen, dat weet ik net. Maar ik weet wel dat wij een famke bij ons hebben. En ik weet ook net hoe lang het ze west had. Dat famke, dat wie Leni van der Horn, die heb ik aan Van de der Hoeven. Van der Hoeven, die heb ik aan de telefoon. Goedenavond. Goedenavond. Ik hoop dat u het hebt kunnen verstaan. Ja, ongeveer wel. Ja. U kwam naar de Westhoek, hè? Ja, inderdaad. Ja. Ik heb bij het begin van deze uitzending gezegd, nadat u al het nodige had meegemaakt in Amsterdam, waar u toen woonachtig was, kunt u daar iets over vertellen, wat u daar hebt meegemaakt als kind? Ja, dat was in juli 1943 en toen was daar plotseling een bombardement. Het was op een zaterdag, op een schitterende zaterdag en we zouden naar Artes gaan. Op een zaterdag, normaal hadden we school, maar de Duitsers zaten in onze school. En ik denk dat we 's middags school hadden of dat het net vakantie was, dat weet ik niet. Maar ik zou met mijn moeder naar Artes gaan. En ik heb nog een opstelletje gevonden uit die tijd, dus ik heb het nog eens nagekeken. Dat heb ik geschreven toen ik wat ouder was, 5 jaar later. En toen kwamen er ineens om 9:00 vliegtuigen aan. En dat was niets bijzonders, maar ze waren dit keer wel erg laag. En er was luchtalarm en er werd hevig geschoten. Zo hevig als het nog nooit was. Het was elke avondfeest, elke nacht kwamen er vliegtuigen over. En dan zag je die lichtkogels en dan was het altijd net vuurwerk. Maar overdag gebeurde dat nooit. Maar toen, het werd heel eng. En toen wist ik niets beters te doen dan in het bed van mijn ouders te kruipen. En mijn moeder die liep de kamer uit, die riep mij nog, maar ik trok de dekens over mijn hoofd. En ja, toen brak de hel los. Wat heb ik hier opgeschreven? Ik trok de dekens stijf over me heen, staat hier. Ik zag nog net hoe mijn moeder de deur uitliep naar de trap. Wat toen gebeurde, ik schudde van het ene eind van het bed naar het andere eind. Overal was het een helslawaai. Ik wou roepen, maar ik kon niet. Mijn keel scheen dichtgesnoerd. Ik hoorde een gieren als van een stormwind. Een paar harde slagen. Het lawaai werd nog erger. Opeens was alles stil. Alleen nog het geluid van een stuk afweergeschut werd gehoord, maar dat was haast niets vergeleken met het kabaal daarvoor. Ik keek boven de dekens uit, begreep niet wat er gebeurd was. Nou, enzovoort. Alleen hoorde ik een gehuil en een gekerm. Het leek wel van honderden mensen. En ik werd bang en ik kroop weer onder de dekens. En toen heeft mijn moeder me geroepen. En nou, we gingen op de tast de trap af, want het was 1 dikke mist. Je kon niks zien. En we hadden vreselijke dorst. Er staat hier, we liepen naar de kraan. Nou, er was natuurlijk geen water. En we riepen naar de buurvrouw beneden. Die stond in de tuin van, heeft u ook geen water? Nou ja, dan loop je daar verdwaasd rond en het duurde een half uur. Toen kwam er hulp. Maar de mensen die daar liepen, die waren gewond en die liepen alle kanten op. En de huizen tegenover ons waren helemaal plat.
Ons huis lag half in puin. Ik had geen schrammetje. Mijn moeder had een vreselijk gekneusd been waar ze gewoon op liep. Dat had ze in het begin niet eens in de gaten. Nou ja, afijn. Kwamen dokters helpen die zelf gewond waren. We werden naar de GGD gevoerd. Het gebouw lag ook half in elkaar. En we zijn tenslotte over het IJ. We woonden dus in Amsterdam-Noord. Ook via de pont naar het Wilhelminengasthuis gebracht. Ja, en mijn vader die had het gehoord en die was op zoek naar ons. Die vond ons niet. Maar die hoorde dat we dus het overleefd hadden. Ja. In tegenstelling tot dus buren en mensen rondom ons. Het was wel heel triest. En je zag daar tijdens die rit, zag je echt mensen, nou ja, zoals je het nu ziet op de tv. In rijtjes langs elkaar liggen met een kleed erover en dat waren dan doden. Ja. Maar je beseft het niet, het is net een droom. U was toen, Ik 9 jaar? Toen 9 jaar, ja. Ja. En ja, dat ik daar heel kort daarna naar Friesland ben gegaan, dat zat al in de pen. Ik heb hier een aantekening uit een brief van mijn vader, die schrijft aan mijn zus van Leni moet naar buiten. En dat wilden we particulier doen, maar ja, we zijn bang dat die mensen het voor het geld doen. En er staat hier in 23 mei 1943. Leni, die wordt steeds langer en magerder. Ze gaat in gewicht langzaam achteruit. Ziek is ze niet, maar daar is ook alles mee gezegd. Ja, mag ik u vragen waar u nu uit citeert? Uit een dagboek dat mijn zus heeft bijgehouden uit brieven. Heeft ze dat later overgeschreven. Ja. En dat was dus mijn dagboek. Dus alles wat op mij betrekking had, dat hebben ze zo af en toe eens bijgehouden. Ik heb er later zelf in geschreven. En ik citeer gewoon wat er in die tijd speelde. Ja. Nou, mijn moeder staat hier, wilde me niet naar buiten laten gaan, want de tijd was te onrustig. En ze wilde ook niet mij alleen laten gaan, maar ze wilde ook niet mee. Dus mijn vader schrijft aan mijn zus, we zitten hopeloos met ons handen in het haar. En dat was in juni. Nou, toen kwam het bombardement begin juli. En toen is kennelijk, een zus had geschreven, de gereformeerde kerk, die zorgt ervoor dat kinderen naar buiten kunnen. Probeer dat eens. En dat hebben ze dus kennelijk gedaan. En dat was met die uitzending dat ik naar Friesland ben gegaan. En bij de familie Brolsma, de ouders van mevrouw Miedema, een maandje geweest ben. U bent daar een maand geweest? Ja, vlak na het bombardement. En ik was dus echt helemaal zenuwpatiënt op dat moment. Ja, dat kan me voorstellen als 9-jarige. Je ziet dit soort dingen. Hoe werd u trouwens opgevangen? Prima. Ja, ik denk dat ik had dus van die rare aanval dat die mensen zelf, haar ouders dus verschrikkelijk schrokken. Ik zelf ook natuurlijk, maar ze hebben me prima opgevangen. Ja. En in Amsterdam, na dat bombardement, ja, je krijgt nu toch al vrij snel psychische hulp wanneer je gruwelijke beelden hebt gezien. Ja, dat was er dus niet bij. Nee. Als ik zo'n aanval had en dan zei mijn moeder, nou hoor, stop je polsen maar even onder de kraan, dan kalmeer je wel. En nee, je had geen begeleiding. Iedereen had een oorlogstrauma praktisch. Ja. Daar kon je niet aan beginnen. Ja. Maar goed, als 9-jarige? Ja, er waren meer. Men dacht daar niet aan. Misschien kreeg ik een zenuwtabletje, ik weet het niet. Nee. Maar ik heb daar zeker tot ik een jaar of 20 was last van gehad. En 10 jaar geleden kwam het nog eens een keertje boven. Hebt u daar, hoe moet ik het zeggen, hebt u daar iets aan gedaan om dat later te verwerken? Ja, ik heb toen ik dus 14 of 15 was, heb ik dat op stelletje geschreven. En dat heeft me een heleboel geholpen. Maar dat was mijn eigen initiatief. Het was eigenlijk voor een schoolkrant, maar het was te lang. Maar ik heb het gewoon bewaard en ik vond het nu. Ja. En dat is al heel wat als je het op kan schrijven en onder woorden kan brengen. Ja. Wij praten straks even verder over uw periode aan de Oude Bildijk.
aflevering 18 van Net Verjitten. We praten hier over Ben in de oorlog. We doen dat met mevrouw Grietje Miedema Bralsma, die zit hier bij ons in de studio. Aan de telefoon heb ik mevrouw Leni Hekkenberg van der Hoeven. Die het voor de skofke in onder de Aardbeldiek West had bij de familie Bralsma. Mevrouw Miedema, kun je je nog herinneren dat Leni bij je binnenkwam? Want je weer een 8 jaar door, hè? Ja. Ja. Ja, dat lukt ook wel. Ja, ik kan me nog wel herinneren dat zij van die bijen hier, werd ze zelf niet eens goed praten en dat ze dan verschrikkelijke bang weer. En als wij dan het veld in wien, dan en er ging een vliegtuig hoor, dan moest mijn mem komen. Dan moest een been mijn mem ophellen, want dan kregen je haar er net weer bij, want zo bang wie ze dan. Ja. Dat weet ik nog wel. Stemmen die gedachten overeen, die herinneringen, mevrouw Hekkenberg? Ja, dat komt wel weer boven. Wat mevrouw Miedema die vertelt, dat herinner ik me nu. Dat ik een keertje niet mee wilde. Ja, omdat ik bang was. Voor vliegtuigen uiteraard. En voor luchtalarm, maar dat hoorde je daar niet. Maar elk vliegtuigje, ja, dat zag ik aan voor een mogelijke bommenwerper. Ja. Als kind van 9 jaar bij je ouders weg moeten, het is al oorlog, dat is al niet zo'n fraaie omstandigheid. Dan moet je bij je ouders weg, ga je naar Friesland. Hoe hebt u dat eigenlijk beleefd? Nou, dat was het andere eind van de wereld ongeveer. Ja. Het was een enorm lange reis. We gingen dus over de Veluwe, dus niet over de Afsluitdijk uiteraard. Of over zee, ik denk dat dat te gevaarlijk was. Maar ja, een hele lange treinreis, want die treinen die reden niet zo lang. Het waren nog van die oude treinen. En ja, dan kwamen we in Friesland en in Leeuwarden. Ja, en hoe ik toen verder ben gegaan, ik weet het niet. Ik weet wel dat er dus steeds andere mensen kwamen. En nou ja, en toen was er iemand en die zei, je gaat met ons mee. En ik denk dat dat de vader van mevrouw Miedema was, meneer Bralsma, denk ik. En toen moesten we altijd ontzettend veel lopen, want ja, het was heel ver van het dorp af. Ik geloof dat het hele eind, dat we toch wel gelopen hebben. Dat liepen we regelmatig, 3 kwartier minstens. Ja, mevrouw Miedema? Ja, je moest rennen ook. We hadden net een fiets en er was geen vervoer, dus ja, hoe zij van Ljouten kwam, dat weet ik niet. Maar als wij naar Sint-Jabek, kijk, we roen helemaal uit de Westhoek, roen we naar Sint-Jabek. Ja. Naar Tjerken of naar Squallen of... Het moest rennende gebeuren. Ja, kunt u het volgen trouwens, als het in het Fries gaat? Ja, alles moest gelopen worden. Ja, precies. Ja, en het zat helemaal aan het voeteneind, zeg maar, hè, tegen de Waddenzee aan. Ja. U zag toch wel een zee daar opeens, hè? Ja, het was wel schitterend, want ik had dus al een paar jaar geen zee meer gezien. Want Zandvoort, dat was voor ons dus altijd de plek waar je de zee zag, maar dat was al lang verboden. En ik weet nog wel dat ik heel gek keek dat er geen zand was. Maar dat het gras was. Daar kon ik eigenlijk helemaal niet bij. Nee. U hebt net al verteld dat u bij de familie Bralsma goed bent opgevangen. Ja. U hebt er goede herinneringen aan. Ja. Hoe lag dat met de andere mensen die daar in de buurt wonen? Kunt u zich daar iets van herinneren? Ja, we kwamen wel vaak bij de boer. Ja, en dan mochten we daar spelen in de schuur of in het hooi. Dat was heel leuk. Het was eigenlijk één groot avontuur verder, want ik was dit natuurlijk helemaal niet gewend. En ik was heel gelukkig eigenlijk, afgezien van die nare toestanden. Omdat het zo heel anders was. En ik hield ervan, van buitenleven. Ja. U hebt een maand aan de Oude Beldijk gezeten in de Westhoek. Ja. Toen moest u terug. Hoe vond u dat? Ja. Ik weet niet of ik daar heel erg blij om was. Want de stad, het betekende toch ook weer veel meer kans op luchtalarm, wat ik dus daar niet hoorde. En ja, weer mogelijkheid van bombardementen. Ja. Ja, want die angst neem je mee, denk ik, hè? Die neem je mee, absoluut. Ja. U kwam in een huis terecht, dat stond in een Jodenbuurt. Ja, dat was zo. Ons huis was dus niet meer te bewonen in Amsterdam-Noord. En mijn moeder, die zat met een zwaar gekneusd been. En we hadden tijdelijk onderdak bij een tante van mij. En in de tijd dat ik dus in Friesland was, had mijn vader een huis gezocht. En er waren huizen,
Er stonden veel huizen leeg, omdat er zoveel Joden weggehaald werden. Ja. En dat was in Amsterdam-Zuid, vlakbij de diamantslijperij, waar dus altijd heel veel Joden hadden gewerkt. Ja. En die woonden dus bij die diamantslijperij. En ja, die hele buurt werd leeggehaald. Beneden ons woonde nog een ouder Joods echtpaar. Dat weet ik nog. Maar die mensen die zaten met een koffertje klaar, omdat ze elk ogenblik weggehaald konden worden. En dat was dus zoals ik Amsterdam weer aantrof. In een nieuw huis. En ja, toch het idiote idee dat de mensen die beneden woonden, ja, je wist dat het hun einde betekende. Ja. Ik geloof dat iedereen dat wel beseft. Dat voelde je ook als kind? Ja. Men zegt wel, men wist niet waar de Joden naartoe gingen. En de Joden wisten het zelf niet. Nou, volgens mij wist iedereen het. Ja. En ze zijn ook een keer weggehaald. En toen deden ze niet gauw genoeg de deur open. Dus die deur die werd ingetrapt. Maar je durfde niet te gaan kijken. Nee. Kun je nou zeggen dat de oorlogsjaren op u was toen kind, een beslissende invloed hebben gehad op uw leven? Is dat te sterk uitgedrukt? Wat is beslissend? Je leeft gewoon je leven verder, hè? Ik bedoel, je blijft wel altijd die beelden meehouden. Vooral in de eerste jaren. Als de bakker dan langskwam, die had nog een bakkerskar. Nou, die werd wel eens, zo'n houten kar. Dan ging de deksel met een klap dicht. Dan ging je door de grond. Want het was een harde knal. En dat deed je meteen weer aan de oorlog denken. Ja. En ja, dat zijn toch dingen die moesten langzaam slijten. Ja, en hoe is dat nu? Want je kunt de televisie niet aanzetten of je ziet dezelfde beelden die u toen in Amsterdam hebt gezien, hè? Ja, nou, ik weet exact hoe het is. Maar ik moet me daar gewoon emotioneel voor afsluiten. En dat kunt u? Dat probeer ik. Ja. Kijk, ik vind, er is zoveel geweld op de tv in films. En die komen bij mij nooit aan. Je kan de tv niet aanzetten of er wordt geschoten en gemoord. Nou, dat is dan nog maar spel. Nou, dat komt bij mij niet aan. Dat wil ik niet naar kijken. Nee. Maar zo'n oorlogsbeeld, dat is echt. En het is vreselijk. Ja. Maar je moet er wel naar kijken, want je moet toch het nieuws zien. Je kan je niet afsluiten voor het nieuws, maar emotioneel moet ik me ervoor afsluiten. Ja. Anders dan ga je alsnog ten onder, geloof ik. Ja. U hebt nog steeds contact met mevrouw Miedema, hè? Ja, we zien elkaar af en toe en we bellen en we schrijven maar heel sporadisch. Want Friesland is toch altijd nog een heel eind weg, hè? Valt mee, hoor. Jawel, ik heb altijd gewerkt en ja, nee, het is echt. En ik heb familie in Groningen gehad, jarenlang. We zijn er eigenlijk nooit geweest. Het is echt heel erg uit de route. Ja, goed. Mag ik u hartelijk danken voor uw bijdrage aan dit programma? Ja hoor, tot ziens. Goedenavond. Dag. Dag. Het is krap aan jouw zoon. Tere de Vries werd in december 1933 benoemd als haat van de legere christelijke squallen in Menaam. De heer de Vries wennen en werken daarvoor in Voorburg. In december van 1939 waren de heer de Vries mobiliseerd. In juni 1940 kwam hij waarom in Menaam. Als haat van de CLS hier de Vries verzels echt te maken maar de Duitse maatregels. Lokke Boomsma hier bezitten bij de heer de Vries en liet hem vertellen hoe de squallen en de baan in oorlog stiet. In het begin van de Duitse bezetting hadden we heel weinig les. Wij merken er praktisch net zo vol van. Maar hoe langer het duurde, hoe minder het was. Dat kon ik wel vernemen in het dagelijks leven. Want de winkels die waren hoe langer hoe krapper. Wat de squallen aanbelangt, die moesten natuurlijk ook wel eens boekjes hebben, nieuwe boekjes. Maar die konden we net krijgen omdat het papier verschrikkelijk krap was. Wat we wel krijgen konden, dat weer nou en anders wat schriften, wat nieuwe schriften. Maar die waren van verschrikkelijke slechte kwaliteit. Men schreeuwt toen destijds nog met pennen. Misschien dat de ouderen het wel weten, maar een kroontje pennen.
Want die balpen die we Sint-Wurg hebben, die winnen er toen nog net. Maar door die kroontje pen hoe dat papier, dan bleef dat steeds jekje, omdat papier verschrikkelijk tin weer. Dus dat we al een grote moeilijkheid. Toen hebben wij wel eens gezegd, wie de oude tijd, maar waarom, dat men schreeuwen kon oplaaien. Maar dan laaien we jaren, dan is die mijn naam, alle keer voort. Men begon ik al te zien naar de verschillende boekjes, of er ik iets insteer dat geen Duitsers weer. Zo kwam het dat er stukken uit de geschiedenisboekjes knippen moesten, want dat kon de Duitsers net tolereren. Dat kon geen Duitsers, dus dat moest voort. En men kreeg er een nijvak bij. Vroeger wie het zag, dat men kon onderwijzen in gymnastiek, maar het hoefde net, dus het weer facultatief, zat men dat dan zei. Maar nu zijn de Duitsers nee, dat de gymnastiekonderwijs, dat moet nog verplicht worden. Dus ieder school moest nou gymnastiek gaan. Of er nou bevoegden werden of geen bevoegden, het moest. Wat de handwerkonderwijs betrof, dat vind ik verschrikkelijk moeilijk. Want jen en orenspelen werden er praktisch net te krijgen meer. Dat de band die moesten vaak wat van thuis meenemen om te herstellen, want dat weer vaak wel nodig. Want dat weer eigenlijk net een jongen of een famke die een jurkje of een broek kon hier bij geen laap op zit. Daar zitten soms wel dik of 3, 4 lapen op, want daar weer geen nij te krijgen. En net de lapen van dezelfde kleur, maar vaak ik van andere kleuren. Maar dat zegt me net meer nij. Dat weer heel gewoon. Weer een schof kletter kregen we weer een schreeuwen dat wij moesten Duits gaan in de heerste leerjaren. Van daar weer er wel wat nieuwe boekjes te krijgen, want dat weer, de Duits die zochten natuurlijk altijd goed wel te kweken, dus daar kregen we nieuwe boekjes voor. En als je nog bevoegd werd, nog net bevoegd werd, je moest Duits gaan in de heerste klasse. Maar dat ging vaak sporadisch. Dan namen die orenvakken, die namen dat wel oor. Maar er was toch zo af en toe wel eens een les jong in het Duits. Want als de inspecteur kwam, en dat wie ik iemand die Duits gezind was, en die zou natuurlijk zeggen, nou hoe vier is het Duits? En hij zou erbij hoe jaren. En ze zouden van niks weten. Ja, dan ben je natuurlijk erbij. Dus men moest altijd een beetje voorzichtig wezen. De Duitsers op zichzelf, die worden vooral wat het onderwijs betreft en vooral wat de baan betrof, worden ze goed wel kweken. Ik herinner me nog best dat wij 1 keer in de week moesten de baan Jan vitamine C. Die kregen ze dan. Om de baan een beetje op peil te houden, want wat het eten betrof, was natuurlijk erg schaars. En ze af en toe kregen we dan van de Duitse een kist sinaasappels. Dan moesten de baan, die moesten dan alle jaar een sinaasappel hebben. Dat is misschien een stuk of 3, 4 keer, dat weet ik niet precies, is dat gebeurd. Dan kwamen alle baan, die waren dan verzameld op het schoolplein. En dan moesten de sinaasappel opeten. En de schil, die waren dan bewaren voor de bakker. Want de bakker wil graag de sinaasappelschil hebben om de oranje koeken een beetje te versieren. Maar sinaasappelschil, dan kreeg ik wel eens klachten, daarbij ik kan niet meer in squallen komen, want dan ben je geen klompen. Nou, dat was er klagen bij de gemeentebestuur en
is het ik eens een keer wel dat ik een hele lading klompen kreeg. En degene die er dan voor in omwerken, die kon dan een paar klompen passen, dan kon er wel eens kwaliteit gaan. Ja, het was eigenlijk hoe langer, hoe minder. Wat ik het brandstofprobleem. Wij mochten net eerder de kachel stoken dan november. Dat we een afspraak van het gezag van het Duitse gezag. Eerst dan begon men, als het kouder was, vaak in september om te stoken. Maar nu mocht men net eerder dan november de kachel aan hebben. Dat kon natuurlijk altijd net. Vandaar dat wel eens clandestien natuurlijk de kachel midden oktober willen zo zetten dat het erg koud weer. En het licht, elektriciteit, die was afsnijd. Dus die kon ik niet meer hebben. Dus als het winterdag donker was, ja, dan moesten de tijd maar vullen. Maar jongen of wat vertellen of wat dan ik. Want dan konden ze het niet meer lezen of zien. Wij hier in de christelijke scholen, hier we dan wel aardig brandstof kregen, die wie is dat bedeeld terug, terug de gemeente zitten. En van Derek dat wij meer brandstof hadden dan de openbare scholen. Hoe dat kwam, ja, dat is misschien te ingewikkeld om dat je te zeggen. Maar dat hier dit ten gevolge, dat de openbare scholen, zeg maar, geen brandstof hier en wij hier wel brandstof. Dus toen moesten wij de brandstof delen van Dirk, dat de christelijke scholen Maas de scholen kon, de CVO-scholen en medisch de openbare scholen. De honger-evacuees, dat vinden bijna grote steden die ter haast verhongeren, die kwamen hier, nou laat me ze zien, mei van 1944. Die kwamen van alle steden, uit Amsterdam, ze kwamen uit Rotterdam, ze kwamen uit Den Haag. En die kregen hier onderdak bij verschillende mensen. In november van 1944 kreeg ik bericht van de gemeentebestuur dat de scholen die moesten rommaken worden, want er zo'n evacuees komen uit de gebieden dat bezet waren door de Duitsers en waar oorlogshandelingen waren. Maar toen hebben we alle banken hebben we eruit halen, op Squalplein zetten en er kwam in een gang alle strieën, pakken strieën, want de mensen die zo'n erop vangen worden en dan moesten ze sliepen in de strieën. Maar daar kwam niks van in. Dus even later moesten de banken er weer in en ja, toen konden we een lijst krijgen. Maar in 23 januari 1945, toen kwam er weer bericht, nou zo'n de evacuees komen uit Tiel en omstreken. Nou, wij de banken eruit, strieën in het lokaal en alles klaar om de mensen te ontvangen. Nou weet ik dat het op 23 januari 1945 verschrikkelijk koud weer. Dat de mensen die waren ophellen uit Leeuwarden op Iepenwijn. En toen kwamen ze hier in mijn naam in de christelijke scholen en in de openbare scholen. Ja, de mensen zien er verschrikkelijk verfomfaaid uit. En ze kwam er in mijn lokaal, dat we het grootste misschien, ik weet het niet. Maar daar kwamen 10 baby's te wonen. Mij, hun memmen. Die kregen daar onderdak. Er waren een lange banken waar de baby's dan op wasken werden. En
zou het hebben. En terug de memmenbehandelen in die oorlokalen, daar waren de man en de vrouwen en bijen. Die moesten krijgslang wachten tot de dokter hun onderzocht had dat ze luisvrij waren. Dat is een beetje vreemd woord misschien, maar toen waren er verschrikkelijk veel luizen nog. En de meesten die waren enkele dagen onderwijs, er waren er enkele die zitten, ja, onder de luis, die konden er ook niks aan doen. En er waren er enkele die in de schurf, dus die moesten krijgslang wachten dat ze weer luisvrij waren. En dat ze geen verdere ziekten hadden. En toen waren ze onderbracht bij de verschillende mensen in mijn naam. Daar ben ik mensen die hebben nog hele goede herinneringen aan die evacuatie. Zo kreeg ik zeg maar een paar maanden verliend, kreeg nog een brief uit Oslo. Daar zie je een van die hongerevacuees van Den Haag. Die schreeuwen nog hoe mooi ze het hand hier in mijn naam. Dat ze vrij boatsen konden en dat ze daar eten konden zoveel als ze wonen. En dat ze daar eigenlijk, ze schreeuwt dat zelf, een zorgeloze tijd hier. En dat al de angsten die ze daarheen, ja, dat die eigenlijk voortwinnen. Want ze konden vrij boatsen op het dik en op het schoolplein. Ze hadden heel veel vrienden en vriendinnen hier ze daarvan oorhouden. Dat ze vonden het prachtig dat ze eigenlijk die tijd meemaken hier. Alhoewel het natuurlijk voor haar vreselijk moeilijk hier. Want zij moest bij haar mem en haar heid en haar broers en haar zuster moesten wij. Zij schreeuwt zelf. Ze hadden mij op een nacht zomaar op transport gesteld. En ik wist niet waar ik naartoe zou. Dus dat is van een man die ten hier het zien, die het samen in een nacht oppikt werd. En samen voortstuurd werd, zal dat natuurlijk een vreselijke, angstige tijd zijn. Dit is aflevering 18 van Net Verjitten. Hier met het verhaal van de heer De Vries. Hij bent het nou in het Jarreveen. Ze zijn een paar weken er net bij geweest, maar we houden ze weer vregen. Die gewone mensen die het versterk een mening hebben over het onderwerp wat wij het juist over hebben. Gewone mensen dus over bijen in oorlogstijd. Nou, vast is zeker wel in de een die het meer beleeft dan de ander. Maar als je dan soms die verhalen hoort uit die, vooral die steden ook soms zeggen, dat die van dichtbij dat spel metmaakt hebben, met ook naar weer familieleden van ons en met het overvliegen van die vliegtuigen en die V2's, die er dan overjuwen en alle leed bezorgen. Nou, Lommel had dat wel indruk maakt op die kines. En
Ja, hoe het op precies ontwikkeling geweest is, dat ze in hun later leven er nog last van had hebben, dat weet ik zo niet. Maar lopen dat er wel gewoon geweest binnen, die dat hun leven lang bijgebleven is. Dat zou wat kan niet missen. Wij zijn in 1938 getrouwd. En wij hadden in de oorlog hebben we 3 kinderen, of voor de oorlog hebben we 2 gekregen. Kreeg voor de oorlog. Dat waren in 39 en 40 en een jongen in 42. Dus ze waren nog klein in de tijd dat door de oorlog was. Dat wij hebben niet het idee dat ze daar veel van overhouden hebben of veel herinneringen. Omdat wij de kinderen daar ook nooit later over gehoord hebben niet. Nou, dat het vast wel invloed gehad op ben. Maar net ben die ik persoonlijk ken. Ja, u is eigen weer te jong, want die is niet ontriedig geboren. We hebben in 42, 43 een jonkie uit Amsterdam gehad. Die was een vleugelswetter, klein hier er net op en aan. Het was gelukkig midden in de simmer. Eten als een slatter. En moeten uitwenden. En hij vleeg door de graan. Hij vleeg in het laan om. Dat mocht volgens hem wel. Maar de buurman die vond het net zo mooi. Die wil lelijk. Dus toen had er weer nog een jonkje op een zon en daar had er een hele hoop met braden. En dat weer een van onze Pietersma. Daar had er toen een hele hoop met braden, want dat weer wel een beetje in de ogen neer. Die weer wel wat ouder. Maar die ben hebben denk weekens 4 of 5 gaan. Dat weet ik eigenlijk net goed. En toen ben die weer in huis te gaan. Later, voor de bevrijding, en dat weer midden in de winter, toen hebben we in Rotterdam gehad. En daar kwam de bevrijding in. En toen kon die bijna eerst net in huis. En dat weer een famke. En toen het mooie waarom kwam, toen had die ik in kleren aan. En die heb ik nou oorswat, die heb ik alle keer luizen zijn we toen. En daar heb ik nooit uitkrijgen. Al hoe lang het geweest is. Die had nog even in bed gemalen op Squallenwest. En toen ben ik weer in huis gegaan, maar dat weer een heel oorfamke. Die weer veel rustiger en die weer gewoon, ja, gewoon zat direct hier, maar die vond je wel mooi. En een paar jaar later had ze je nog eens west en toen had hij hem gebracht. En toen is ze maar een veewijn weer om naar huis te gaan. Toen had hij hem die weer uit Utrecht halen. En zij die weer naar huis gaan. Het was eigenlijk band die het eigenlijk op platteland opknappen moesten. En eigenlijk in de grote steden eigenlijk wat net aan het trekken kwam. Nou, de angst voor de bombardementen en de angst in het eten en drinken. Ik denk het wel, ja. Ik weet het net, maar ik denk het wel. Want ja, het is voor de mensen, zeg ik maar zeggen, die gaat het zo naar als dat je de aderen erheen hebt. Ik met het zelf net bij ondervinding, want uw vader wie nog met 3 jaar hier, die hoeden aan ergens kwalen. Maar als de band er om je heen, ja, oorlog gebeurt zich, ze gaan het ook nog wel eens vanzelf, want die beseften dat net. Maar verder van de rest, daar kan ik net door oordelen. Herinneringen van gewone mensen in de oorlog en waar we dat net, dit is aflevering 18 van Net Vergeten. We praten dus over Bern in de oorlog. En wij praten nog even verder met mevrouw Minima Bralsma, doelwenachtig in de Westhoek onder Sint-Jabek en nou in Belsum. We net krijgt het verhaal hier van de heer De Vries uit Heerenveen en dan jij een aantal dingen waarvan ik mij afvraag wie dat bij hem op school is. Geen klompen bijgelijks. Nou, daar weet ik net veel meer van hoor. Je moet hier altijd boven door naar voren dus. Ja, dat scheelt wel. Je zal net op zaken geweest Nee, denk ik denk het net. Nee. Zij kregen klompen hè, van... Ja, ja, dat kan ik me net herinneren. Nee. En die vitamine C, kreeg je hem daar ook op school? Weet ik niks van. Nee, hè? Nee, Dus eigenlijk geen sinaasappels denk ik dan. Hè? denk ik net. Nee. Ik weet het beslist net. Nee.
Nee. Het brandstofprobleem, dat hier niet op thuis, denk ik. Hè? Dat krijgt er iets van zijn. Wie heel Ja. moeilijk je met hem hellen, de pjalen. Ja, de pjalen halen ze uit de zeedijk en dat dienen ze bedonker. Ja. Dat dienen me met mijn zuster dus. En ja, dan moesten we het komen te stoken. In de kachel. En hoe weer dat op squallen? Kinders dergen nog brandstof? Daar kan ik me net zo vol van herinneren. Nee. Hoe dat brandstof, je hebt al verteld dat ze dus pjalen uit de zeedijk hebben. Ja. Maar eens een keer nijhout stellen. Dat is Ja. even wat gevaarlijk, Lil. Toen waren ze bij die bunker of zo aan het verbouwen, bij de Duitsers. En er wie al je nijhout. En daar wie hout stellen. En dan kwamen die Duitsers die kwamen om huiszoeking te doen. En ja, mijn hout zei ik, laat ze maar komen, want wij hadden er net gewoon zwaai hellen, want dat doorde ik net. Maar de boeren hier, dat wilden. Ja, er wie haast ik niks te stoken, dus ik bedoel maar, ja, die moesten misschien ik haast wel, maar dat wie wel gevaarlijk. En die hier ik huiszoekings en ja, toen hebben ze daarboven hout vonden. En toen moest er mooi. En dan moest er rennen uit de Westhoek wel een nice tonnen. Maar hij is wel, het is wel goed oorroen, hij is wel weer omkomen, gelukkig. Ja. We krijgt in het eerste jaar door mevrouw Hekkenberg van der Hoeven aan de telefoon. Ja, alleen niet voor jou, denk ik, want je meent een beetje lekker hard. Hè? Ja. Doet zij, wij vertrokken weer naar Amsterdam, hij hem had niet zullen die voedselpakketten erin sturen, hè? Ja, mijn mem stuurde er wel eens spekboel en ik meende ik wel jettenboel en zo. Maar de wie ik wil spul, dat kwam net aan. Dus dat zal wel oren dan impact heeft, dacht ik. Ja, dat jij niet van had? Ja, want dan schreeuwden ze wel, mijn mem schreeuwden we wel een brief en zo. En dan wie er ik wel eens, dan wie het pakje net aankomen. Nee. Van dat soort dingen, hè? Dat wist niet, hoor, dat er pakketjes in gingen? Ja, ja. Jawel. Ja. Want hoe wie het nou ja, eerst krijg je zo'n famke in een huis, voor jou volslaan vreemde situatie vanzelf, want je wist als ben je daar verder ook niet van. Nee. Ik kan me voorstellen, zei van, kun je dat nog herinneren, hoe je daarop reageerde? Nou, ik denk van wel, ja, heel gewoon. Je vond dat wel leuk, dacht ik. Ja. Ik ken met de mensen net, nee, ja. Wel, ja. Wie braten dan maar aan elkaar, dus dat weet ik nog wel. Dus dat zei ik vertelde bij de boer. En ik het veld wel in. Toen moesten we na een maand weer voort. Hoe wie je dat? Ja, daar kan ik me net zo'n soort van herinneren. Nee. Nee. Hoe ga je met contact gaande houden? Is dat altijd direct na de oorlog sableun of is dat letter op? Ja, schreeuwen en eerst schreeuwen en toen de oorlog voorbij wie en toen later, woonden zij dan ik graag weer wat weer om de waan, die oude lui ik. En ik weet nog wel dat ik dit toen ik uit Van Hoeswes ben. Bij hun in Amsterdam, ja. Dus dat weer wel jaren later vanzelf. Ja. Maar dat weet ik nog wel, dat ik bij hun geweest ben. Dus ik denk dat ik toen al wat... had ik al wat faam wie, hè? Dus het wie aardig later. Maar dat weet ik nog wel. Ja, maar goed, het contact is dus heel tijd. Ja, dat is, ja. Ik wil nog één ding aan je voorlezen. Wel een herinnering die je onthouden hebben. Aan het eind van de oorlog moest je ooit maar hinder in wijn Duitsers brengen naar de Oslediek. Ja, naar de kap van de Oslediek. Dan moest de boer, dat mijn huid aan de arbeider weer, die moest een hinder in wijn leveren. Nou, en dan moest hij mooi en dan was mijn huid, die moest helemaal voort. En dan gingen ze jongens om ja, wat 10 uur. Als het wat donker weer, dan moesten ze voortbrengen. En de oren, na een uur of zo, kwam er pas weer om. Maar mijn mem, die goelde verschrikkelijk. Want toen waren we verschrikkelijk bang. En dan moesten je als ben en ik goelen. Ja. En ik weet nog wel dat mijn mem toen daar naar die Duitse stad had, naar die bunker daar vlakbij was, te vregen van, ik krijg mijn man wel weer om. En toen woer mijn huid direct die naks weer om. Maar toen zei zijn commandant aan dat je dat hinder moest ik eerst denk. En dus zei hij kon beter die oren maas de oren thuis weer omgaan. Ja, en hoe lang had ze precies werk gewoon heeft, daar weet ik niks van. Maar wel dat het de oren thuis een oren vingen of zo. Doe je er weer? Toen kwam er weer om. Ja.
opluchting. Maar mijn mem ging net naar bed die nacht. Nee? Nee, dat kun je wel begrijpen. Je wist nooit wat ze dienen. Ik weet ik nog wel een tijd van de oorlog dat die Duitsers daar alle de Zeedik tussen deel gingen. Dat kan ik me nog wel herinneren. Maar dan naast dan trok dat spul voort. Ja, in dat transport, dat moest dus ook naast, begreep ik. Ja, dat ging ik, bij jongtijd. Ja. Als je nou waarom joggen op zo'n tijd, je hebt een aantal dingen heel goed onthouden. Dat zijn natuurlijk ook dingen die je net zo gauw kwijtraadje, denk ik. Nou, eerst net, maar later wel, ja. Vervaagd. Ja. Goed, het is 3 minuten van zo'n. We joggen, als wij dat altijd doen, nog even weer waarom op het onderwerp van deze uitsturing in dichtvorm. Om tja zwart hier en kromme noos mocht Roosko hen net bij haar poppen blijven. Ze had maar de zwiepen van het druwer heel tijd weer zwiepke als een beest. Net oors is liet ze David Turksma amper 12 broekt waan als shitskief voor een wolves. En Easy Leefsma has op moon gewoon deeskopt. Gewoon. 4 waar de meesten dikwijls ha maar even gappen naar de zieken. Doe wie in het gewone binnen lieken. Als toon no naks een ben soms angstig schreeuwen jest, dan is die eigen. Wees net ongereest. Maar weger je heeghettig, weger je beslist. Voor jou de moeders neer, voor jou neer de fascist. Jode zoon Jezus, wil us bidden jaren, let neer een jode boel in vrede sterren. Neem wraak van juster en van joet en moon. Jode zoon Jezus, sjog us net zo aan. We zijn aan het aankomen van aflevering 18 van Net Vergeten. We praten jongen over Ben in oorlogstijd. Dus dan gaat uit naar Grietje Miedema Bralsma van Belsum, Leni Hekkenberg van der Hoeven uit Haarlem en Tere de Vries van het Jereveen. Nee, Wieke, ben we er weer. We praten dan op een nij over hetzelfde onderwerp, maar dat doen we dan met Jijtske zus Wassenaar. Zij vertelt over haar ervarings als Ben met een NSB-huid. Nee, Wieke toont ze dus om 6 uur bij Radio 1 horen. Net Vergeten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving, dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00. Dit is Radio 1 horen via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Menaldo en via de ether op 107.5 megahertz.